waarom er de afgelopen tijd geen video's zijn geweest. Ik neem dus video even op bij mijn vader. Mijn vaders werkplek. De reden is om mijn pc, die deed het op een gegeven moment niet meer. Die start niet meer op. Ik kon mijn games niet meer downloaden. Ik kon mijn video's niet op mijn pc zetten. Daarom kon ik ze dus ook niet bewerken en op YouTube zetten. Dus daarom kwam er geen video online. Er komen nu weer volop video's aan. En we gaan proberen snel mogelijk de video's in te halen. En nog een mededeling. Er komt op woensdag komt er geen video in de afgelopen tijd niet meer. Want ik heb op woensdag nu zaalhockey. En dat duurt een paar maandjes. En dan komt er wel weer een video online op woensdag. Morgen komt er, als het goed is, wel een video online. En ik weet het allemaal niet. Af en toe komt er ook nog een extra video. Soms op woensdag. Maar dat wordt iets minder vaak. Omdat, ja, ik heb het best druk met zaalhockey ook. En dan heb ik heel weinig tijd. Bedankt voor het kijken. Like en abonneer. En dit was de reden waarom er de afgelopen tijd geen video is gekomen.